Dit is een hele bulte stront. Vleermoezenstront, om correct te wijzen. Hier langs ziet je een gutte creamkolonie van Lietse vleermoezen tussen de moorden. We vernamen ervan dat het betijden een heel lawaai weer, wat gepiep achter de planken. En het mooi waren en de zinneskinderen erop, dan begon het wat te roeken. Zolang het de sloop in de nijbouw wordt, rijdt het Frieske Geem wel maar de maaiwerkers. Maar de vleermoezen, die moesten ik verhuizen. En daarbij krijgen ze hulp van een ecoloog. We hebben het gebouw al grotendeels ongeschikt gemaakt door de plank eerst naar voren te halen en in een later stadium te verwijderen. Dus ik hoop dat dat afdoende is geweest om de beesten te stimuleren om ergens anders te verblijven. En dat is in deze square. Dat hebben we die toch achter de wand, een soort van dubbele wand, een maatje, waar de vleermoezen in kennen. En dat werkt het? Ja, dat is wel grappig. Dat we het gebouw onklaar maken voor de vleermoezen, is dat checkt door de ecoloog. En die had voor het even nu compensatiegedeelte gecheckt en daar blijkt dat er al gebruik van maken was. Dus dat is wel heel aardig. In het nieuwe gebouw komt ik rond van vleermoezen, maar dan wil ze dat je ze net roeken.